nila. Oh, hoeveel zijn er? Waar is opa? Ja, daar opa die loopt door. Siguro marunong magsulat yan. Ang laki niya, oh. Sayang. Hindi mo pwedeng lapitan. Ito yan siya. Yan, Secretary's Boho. They're coming. Hala, Hillcrow. Hillcrow. Wow. Pakita ka rin, eh. Ayan pa, oh. Dat is de zwaangas. En daar zijn de Europese kraten. Dat wist ik niet, dat die kraten. Ito siya. Wat voor geluid maak jij? Ayun siya, oh. Ito yan, ito. Mansuris Boho. Laki, malayo lang. Ang daming pato, pwede ng adobo. Mooi, eh. Hai, parang kulayot naman. Wow! Yan ang cute. Ito yung tawasan. Parang tago style, pero ibang ano. Ang cute ang pagkakaan ng ano niya. Akala mo fake lang. Mooi, boy, Harmy. Mooi, eh. Wala, ang cute. Ang dami nila. Ayan, o. Pag-asawa siguro ang lalaki. Naku. Doon, oh. Oo nga. Di ba? Ang cute. Ayun. Ang laki-laki, oh. Oh, grabe, ang dami. Ang lalaki nila. Oh, hoeveel zijn er? Waar is opa? Ja, daar opa die loopt door. Een beetje... May tower pa dyan. Ik ga Ja, na!
natulog. Sa tuktok ng ano, kahoy. Yay! Hi, Harvey! Why you're afraid? That is only a wood. It's so pro. Buto-buto. That it will bite on me. Yeah, you fail. Hi. Actually have I think you have to like go. fingers like a tarantula or something. Hi. Oh no, oh no. It's so proud. Hi, Pingu! Oh, wow! Ganyan lang pala kaliliit yan. That's penguin. Oo, naglalaway-laway sila. Because there are penguins in Yeah, there's only 2 countries that has penguins in it. Oh, sorry. Antarctica and De vogeldemonstratie gaat zo dadelijk van start. Ik vond het waar over de televisie. Bedankt voor uw aandacht. Veel plezier tijdens de vogeldemonstratie.
lekker om op te eten. Dit zijn koereigers. Die naam hebben ze natuurlijk niet voor niets gekregen, want in de buurt van welke dieren vind je koereigers? Koeien, helemaal goed. Nu zijn... Oh my god, daar komt hij de salat. Zo, nu hebben we in deze groep volgens een aantal soorten kunnen zien vliegen. Degene die het meeste opvallen, dat waren de rosé-kakatoes. Nou, er zitten hiervoor nog een hele mooie vallenpakiet tussen. En hiervoor in de boom zitten ook nog een paar edelpapegaaien. Nu zullen we beginnen met die rosé-kakatoes. Want wat nou opviel, is dat die rosé-kakatoes in de lucht wat dicht bij elkaar blijven. Doe ze bewust. Als je namelijk als grote groep bij elkaar blijft, is het ontzettend lastig voor een roofvogel om zichzelf maar te focussen op één zo'n vogel van die hele grote groep. Ga je dan ook nog eens ontzettend hard schreeuwen, heel neurotisch door elkaar heen vliegen, wordt dat alleen maar lastiger. Dat is wel precies waar die rosé-kakatoes goed in zijn. En ook waar zij hun bijnaam aan danken. In Australië noemen ze deze vogels ook wel eens de Gala. En als we dat vrij gaan vertalen naar het Nederlands, betekent dat niets anders dan idiote vogel. Dit is... Video. Doet, brom, brom, brom. Zit de jeepney.